Meer dan 300 vogeltjemeesken, vrijwilligers en professionals wienen YouTube van de uitrekking van de Zilveren Skries 2009. Een onderscheiding voor opvallend greidevogelbeheer. Die wie dit keer voor de Stichting Schalsum Natuurbeheer. En nevens de organisatie Boer en Natuur gaat het dankzij de inzet van dit soort vrijwilligers nou wat beter met de skries in Friesland. Ja, daar hebben wij cijfers van. Wij in gebieden met boeren en natuurbeschermers goed gewerkt. Met een goed stuk beheerdeadline wordt troch boeren en natuurbeschermers. Daar zien wij, en dat onhandig van tellingen, gewoon dat de skries zich stabiliseert of zelfs herstelt. Wil de positieve ontwikkeling terugzetten, dan moeten de boeren met vogeltjelaan het beheer over haar gebied wel verbeteren. Dat is voor een part, denk ik gebrek aan kennis. Wat we nou joert ik wel leren, ja, dat wisten we juist net. We hebben vanmorgen gehad dat vooral skriezen die hebben een hekel aan een bos in de buurt. Alleen nog dat kappen of het rooien van het bosje, dat is net mogelijk omdat het onder de boswet valt. Dus of is eindelijk met de eerste regelgeving moet aangepast worden en dan kunnen wij als boeren zijnde het beheer beter toepassen. Maar ook de Friese vogelwachters zullen haar werk in het veld aanpassen moeten. Al te ivrig markeren van nesten in een gereide had namelijk correct een negatief effect. Als je naar nesten toe loopt, dat je daarmee ook een spoor maakt naar dat nest toe. Dat roofdieren als een vos of een hermelijn bijvoorbeeld daar gebruik van maken en daardoor het nest kunnen vinden. En dat betekent dat als je al die nesten gaat opzoeken, dat puur door er naartoe te lopen je bijdraagt aan het verlies van die nesten. En dat daarmee dus eigenlijk je beschermingseffect verkleind wordt. Ja, wij zijn van doel om met deze nieuwste inzichten te verwerken in onze nieuwe instructie. Dat de meesten meer van de nesten afblijven moeten als het net nodig is. Juist de bewaarbouwen als er geen bewerking plaatsvindt.